Wij hebben 3 jaar inhouden deze stormbaan georganiseerd. Dat is een groot succes. Dus we gaan zeggen van ja, we moeten hier een nieuwe wet maar toen kwam de corona ertussen helaas. Dus nu dit hier gekoerd werd. Maar doen het voor de band. We hadden 3 jaar inhouden dit opzetten puur voor de band. Het is ook gratis. Dat is dus heel het doel. Van 11 miljoen tot 10 uur hier voor de Thomashuizen, zeg maar, voor de verzwaringstehuizen die uit het worden. Vanmiddag van 4 uur dan houden we een wedstrijdelement bij. Dat zijn ploegjes van 4 personen. En die kunnen strijden van een prijsje. Dus en ik heb op die bekers, ik weet dat je dat op beeld krijgen. Daar bij dat twerken, dus dat 3 bekers. Daar strijden ze van. En natuurlijk de eeuwige roem. Zeker de eeuwige roem, ja. Oké, ga je zelf ook al even een keer met mij hier, even rond? Zeker, we houden 4 houden de baan bezocht. Ja? En het is al sfeer, dat kan ik wel zeggen.